Ik zal even voor u kijken, meneer. Perkswaldje. Oh, een Perkswaldje. Ik heb wel eens van gehoord waar het precies is. Dat leuk zo'n idee. Nou, u bent echt een vlodder, meneer. Gosje, meneer. Geweldig. La sapapacuna, zapatapaluna, la lacatona, ik wil naar de Luna, Luna in Papuna, doe me maar een festivaltje Luna. Ik kreeg namelijk een reactie van die in. Eerst ik naar Luna daar. Want dat is een heel leuk festival te wezen in Ljout. Die jongen had gelijk, laat ik eens even bij het Luna Festival zien. Geweldig. Het is nog net al te laat. Eerlijk zijn is het nog betiert. Nou, net al te laat. Of het betiert. En daar komt een bekende man daar. Arjen de Boer, goeiedag. Vlogs. Dat zijn hele kwarte filmpjes op internet. Ik moet zeggen, stiekem hoop ik wel dat Arjen de Boer me nou een keer uitnodigt van zijn show voor die snel joert. Het is best wel leuk vind om daar eens een keer te zetten en wat oude hoeren. Ik heb wel wat oude hoerderijber ook in die show, had ik het idee. Is het goed, Just? Dan is het al een beetje aan het oplachen. Dus, maar er ben nog wat los eindje. Die piltjes daar, die moeten even in deze gatjes. Je kent het hele festival beginnen. Je komt ook even van het Luna Festival. Zet u? Je komt ook even van het Luna Festival. Nee, kijk even. Oh, je kijkt even. Ja, ik ben even mee. Ik ga de stad even nemen met mijn vrouw. Oh. Die komt zo meteen met de bus. Even de markt even over, ja. Ja. Ja, dat moet wel even, hè. Wat dan? Ja, het is vrijdag toch? Oh, ja. Ja. Door de week zit ik die markt nou. Nee, dat hij heel gelijk. Ik dacht niet verplicht dat die onderhandeling. Nee, verplicht niet, helemaal niet. Oké. Nee, dat is niet best wezen. Maar ik ga naar Hurgen toe. Ja, tuurlijk. Kan je zien even jou? Ja, op naar de vrouw. Hoi. Geweldig. Jappalapaluna, jappalapaluna, akatekaluna, lakamartaluna, sariparitatuna. Eens even zien. Allemachtig, wat prachtig die lensflares. Nou joh, misschien kan je het nog een paar maatje heten. Ja, dat bidden we, de lensflare. Oh mooi hè, ik wil verslaan of zo. Rianne de Vries. Sorry voor mijn Friesk, maar worsto mijn reactie in een video zetten misschien. Friesland, Boppen. First. Oh nee, zo'n triederste. Wil vooral reageren en hast nou echt een heel goed idee. Zoals bijvoorbeeld van, hey Frieske vlogger, daar mast hinnen. Laat me dat ook even weten in de reacties, want daar ben ik heel benieuwd naar. Want ik ben eigenlijk wel op zoek naar wat nieuwe plakjes. Want ja, ik ren er altijd wat in Ljout om. Maar ik ben zelfs vol meer mooie plakken in Friesland om naar dat te gaan. Dus hast een goed idee, hast een suggestie, laat er dan even achter in de comments. De vraag is vanzelf, als ik even kom, meestal hier nou specifiek van het Luna Festival. Maar ja, dat zullen de meesten even vregen, maar goeie hè? Wat wilt u weten? Komt u hier voor het Luna Festival? Nee. Nee? Nee. Nou, nee, wij waren aan het gissen. Wat is dat voor een gebouw, Maarsing van Steen? Van 1695 bedoelt u? Ja. Nou, dat weet ik ook niet. Dan schieten we niet veel op. Nee, Dan gaan u we hebt dat eigenlijk niks straks aan mij. verder uitbladeren. En dan misschien dat het hier dan in staat. Voor de arme ouderen. Nou, kijk aan. U bent aan het filmen. Ja, ik ben aan het filmen. Ja, ik ben een stadsvlogger. Oh, stadsvlogger. Ja. Wat? Vlodder verder. Ja? Vlogger. Hey, Maar waar is gaat u goed nu weer. naartoe dan? Wat is de volgende Wij gaan bestemming? naar- Ik zal even voor u kijken, meneer. Perkswaldje. Oh, een Perkswaldje. Ik heb wel eens van gehoord waar het precies is. Dat leuk zo'n idee. Nou, u bent echt een vlodder, meneer. Gosje, meneer. Waar komt u vandaan dan als ik vraag Uit mag? Deventer. Oh, uit Deventer. Oké. Nou heb je genoeg gehad, hè? Vertel me wanneer ik op de film kom. Succes dan. Ja, dank u wel. Hartstikke bedankt en succes hè. Ja, het is dus nog 24 jacht voor het Luna Festival. Ik denk dat we maar even een beetje donker even scherm hadden. Dus daar gaat hij. 1, 2, 3. Zo. Nou. Zo. Prachtigheden. Alle gebouwen ben je prachtig mooi verlicht hier. Luna, het festival. Nou, het is prachtig mooi. Ik ga er nog even van genieten.
Vond je het een leuk filmpje er een toe omheen? Moest meer zien, abonneer dan op de Frieske Vlogger en dan zoek je bij de volgende video weer. Sabé. Geweldig.